Ben jij een chocoladeliefhebber? Dan is dit recept levensgevaarlijk. Ik laat je vandaag zien hoe je zelf brownies kunt maken. Daarvoor heb je nodig 200 gram gesmolten pure chocolade, 150 gram gesmolten boter, 3 eitjes, 100 gram bloem, 30 gram cacaopoeder en een snufje zout. De chocolade is au bain-marie gesmolten. Die gaat in de keukenmachine lekker knooien. Zal mam leuk vinden. De gesmolten boter gaat er doorheen en de suiker doen we erbij. 3 eitjes. Bijna. Nu gaan we de droge ingrediënten erbij doen. Daar gebruik ik een zeefje voor. De bloem gaat erin, cacaopoeder gaat erin en een klein snufje zout. Zeven en nog een minuutje goed mengen totdat alle klontjes eruit zijn. Pure voedselfantasie. En de rest van de kom die lik ik zelf uit. De oven staat op 180 graden. Deze gaan we 20 minuutjes bakken. En dan gaan we nu verder met de topping. Voor stap 2, de topping, hebben we slagroom nodig en nog meer chocolade. Want chocolade day keeps the doctor away. Steelpan erop en dan gaan we meteen de slagroom erin doen. De slagroom die laten we koken en dan gaan we dan de chocolade erbij doen. Heel heet laten worden, zo warm dat de chocolade dadelijk vanzelf smelt zonder op vuur bij te doen. Dit ziet goed uit. Dit laten we eventjes opstijven, een half uurtje ongeveer in de koelkast. Tot na de reclame. Deze komt net uit de oven, tijd om op te bouwen. De gnasje uit de koeling. Als je merkt dat hij te stijf is geworden, dan kun je hem nog heel eventjes in de magnetron of in warm water even laten smelten. Kijk eens wat ik gevonden heb. Verse aardbeidjes. Ik snij ze door midden en je ziet ik laat de kroontjes erop, want het groen zorgt ervoor dat het rood er nog roder uit gaat zien. Voilà. Dit is hem dan. Een heerlijke chocoladebrownie met verse aardbeidjes. Ik ben benieuwd wat sticht er van baks.